Even in het waasje in. Huh? Even in het weer kijken. In het weer kijken? Nou ja, prima weer hier, of niet? Mooi fort, mij Erik. Waar komt hij vandaan? Gokkenhem. Zuid-Holland. Ja, absoluut. Dus, Dat is een eindje rijden hier naar Lauwersoog. ja, dat is een stukje rijden. We staan hier vlakbij op de camping. Dus ja, prima te doen hier zo langs de kust af. En dan nu uitpakken, de hond mee, stoelen mee. Ja, en dan lekker aan de wind zitten. Heerlijk. Ja, Wat eten en drinken mee. ja, zeker weten. Ja, vocht, vooral vocht. Voor de hond ook. Dus, en dan even lekker genieten. Dit is geen straf of wat? Dit is zeker geen straf, maar dit waar. Maar hij waait wel een beetje hier. Maar het is geweldig, hè? Wat waar betreft. Dacht je, maar even een briesje op ziekje. Ja, dan je meest even naar Lauwersoog en dat vinden we geweldig. Ja, ja. En dan straks nog even bij de viskar rond denken. Ja. Nou, geniet ervan, zoeksezen. Ja, dankjewel. Wat heeft u in de kijker? Zilverplevieren, grutto's, die komen hier al jaren. En ook zo'n 10 keer per jaar zo'n beetje in het hele Waddengebied. Dus, En ook al eens een keer iets bijzonders gespot? ja, hoe heet het, de grote burgemeester, ja, dat zegt... Dat is een soort zeevogel. Ja, zeg maar de zeevogel, ja. Maar dat soort soorten hier, ja. En breedbek strandlopers en zo, die zie je niet alle dagen. Ja. Maar volop watvogels hier. Volop genieten.